Dan gaan we naar de Broek in Remun. Op de Broek in de middelbare school, daar werden vandaag een hele speciale dag georganiseerd. Kijk maar eens met naar de volgende rapportage. Jeroen Diebels, een en al drukte van belang hier op de Broek in. Wat is hier vandaag aan het eind? Ja, het is geweldig. Leuke sfeer. We hebben vandaag voor de eerste keer een Broek-in-dag. En we hopen dat het een traditie gaat worden. De Broek-in-dag, een soort sportdag of is het toch meer? Nee, het is meer dan alleen een sportdag. We hebben een deel sport natuurlijk. We hebben een stukje cultuur erin. En we hebben een stukje catering. En eigenlijk wordt alles verzonnen door de leerlingen zelf. En ook uitgevoerd door de leerlingen zelf. Ik zie in de bokkerie als ik zie in de bruintweer. Ja, we zien natuurlijk allemaal familie van, bekenden van, vrienden van. Brandweer is hier met een leuke brandoefening. De bokkeriers zien hier en we hebben de Tai Chi man hier in de mediatheek. Ja, het is gewoon te veel om op te nemen eigenlijk op dit moment. Ja. En daar is bewust voor gekozen om het dus breder te trekken dan alleen sporten en bewegen? Ja, absoluut. We hebben tijdens de open dagen hebben we hier onze spreuk Broek in verbindt. Dat komt vandaag ook terug. Het leuke hiervan is, we hebben ervoor gekozen om de brugklassen tot en met 6 VWO bij elkaar te halen. Dus het kan zien dat er een basketbalgroepje dadelijk is waar een klein brugklassertje rondloopt. En neven hem een grote 6 VWO-leerling en alles wat ertussen zit. En dat is nu puur om de verbinding te leggen. Dan hebben we elders uitgenodigd, een aantal elders die lopen rond. En de leerlingen zelf natuurlijk. En ons personeel. En dan niet alleen de docenten, maar ook het ondersteunend personeel. De technische dienst en de dames in de keuken. Eigenlijk, ja, we verbinden eigenlijk alles met de Broek-in-dag. En dan is het gewoon vrij rondbewegen voor de leerlingen of hebben ze nog een route die ze moeten lopen? Ook vrij rondbewegen, maar er zijn ook een aantal workshops waar ze op inschrijving hebben gedaan. En die worden gewoon op exacte tieren verwacht op bepaalde workshoprondes. Ja. Nou, de bedoeling is om mensen bewust te laten worden wat het is om in een situatie rond te lopen vol rookhintje. En dan ervaren ze wie erg het tegenvalt om een keer naar rook te lopen. Dat is niet gevaarlijk, ondanks het gegil. Nee, dat is oefenroken. Dat is natuurlijk spannend allemaal. Er staan nog spulletjes binnen, een beetje woonkamer nog geboord. Dus ze lopen zich overal tegenaan. En het begint ook steeds leuker te worden, want dan komen we er nu al vaker terug. Dus daar moet ik voor gaan wijken. Hallo, ik wil